Ons club van 6 wordt gol, wilt niet te laat naar huis, maar in de rij blief stil. Zo komen we gaan niet thuis, toch maken we dan snoes. Als bieden ons ook zien, nou luister vooruit dan nog einde, en dat dan 7 keer. Dit kind de laatste zien, de allerlaatste zien, of is het dat nou net nog niet misschien? Geen wij dan wie dat gij, laat mich te wachten snij. De laatste deurt geen eeuwigheid. Mijn zuster vreet constant, maar het hos in doorweg. Wat anders aan de hand, dat draait die zo uit de nek. En voor ik nog 3 dagen, of dat de woorden is, of dat er nog meer zullen komen, dan zit het heel beslist. Dit kind de laatste zien, de allerlaatste zien, of is het dat nou net nog niet misschien? Geen wij dan wie dat gij, laat mich te wachten zijn. De laatste deurt geen eeuwigheid. Ik ging naar de Grand Prix, daar is net